Het is nu pasweekend 2020. Weer zoals je testen door het coronavirus. En de ongebruikelijke maatregel is dat het hele Heuvelland is afgezet voor toeristen. Dus ik wil niet zeggen dat ik het dreigend alleen heb, maar het is erg rustig op de weg. En het is geweldig weer. Een beetje indruk van het Heuvelland. Helemaal het rijk alleen. Geen de rest, niks te zien hier. Behalve groen en landschap. Dit is de Kamerik, normaal een TT-circuit van assen van motoren. En nu gewoon niks. En weer alleen maar vogeltjes. En nog een unicum. Vliegmachines zijn tegenwoordig ook schaars. Dit is in Den Hoerskum.